Nou, het enige wat mij trekt is niets. Want ik kom mijn schoonzoon vandaan. Jammer genoeg, nou joh, mooi gozer. Mijn schoonzoon heet Bert van der Bol. En het is de meest stabiele van mijn schoonkinderen. Ja. Stabiele, goede werker, goed vak. Ik ben best blij met hem. 2 kinderen. 1 studeert er op de Leidse Universiteit, meester in de rechten. Daar ben ik best blij mee. Die andere is een stukje jonger, maar is ook een bij de hand. Alleen ze hebben één nadeel, ze zijn allebei vuurrood. Van haar. Het suikerbrood vinden we heerlijk. De Friese dumpjes. De Sonnema, berenburger. En daar blijft het bij. Dank u. Nou, wij willen graag naar Friesland omdat we het daar leuk hebben. Nou, daar vind ik niks aan. En dan komt er wel lol voor mijn neus staan. En die wil ook graag naar Friesland.